Nou, vandaag ga ik rijden op Verona. Nou, dus wens me succes. Succes, nou, dankjewel. Nou, ik heb mijn headset heb ik op hoor. Ja. Oké. Okay. Daar is het krukje. Krukje? Wacht, ja. Dan gaat die los. En dan... komt erin. Ja, zit u? Nou, ja. Ja. Dan mag je voet nog meer uit de beuk halen, want die voet een beetje in zo. Nog meer. Zo, hij hoort onder de bal van je voet. Dus de andere kant ook. Met de teugels. Oh. Ja. Dat is geen uitstappen vandaag, hè? Nou, heb je wel vaker op haar gestapt, dus dat zou je moeten kennen. Ja. Tessa, Rick gaat even in een volte om mij heen, dus rij hem niet ondersteboven alsjeblieft. Even een grote volte. Rick, het houdt in een groot rondje. Grote rondjes. Ja, maar je moet Rick niet omver rijden, ja? Ho, zo ja. Nou ja, gaat nog niet verkeerd. Nee, is het wel handig als je ook rechtop gaat zitten. Dank je. Nou ja, dat is misschien een beetje overdreven, maar... Tessa, zo rij je Rick omver. Kleine muis die denkt, ik kan het mooi helpen. Nee, ik kan niet van de bovenkantje. Ja, maar dat hoeft niet. Dan. Ja. Rick is in draf. En dan proberen rechtop te blijven zitten. Een beetje naar achter met je rug. Je hebt je rug heel erg ver naar voren. En je armen, je ellebogen zacht tegen je lichaam aan. Maar wat je nu doet is je armen blijven eigenlijk bij je lichaam. En ietsje naar achter. Je gaat heel erg naar voren. Je moet omhoog. Juist, beter. Kom maar aan, braaf. Goed zo, meisje. Keurig, Rick. Dan moet je eigenlijk je knieën een beetje buigen. En dan vanuit je bovenbenen echt proberen om omhoog te komen. Benen mag je een heel klein beetje aandrukken, dat je ietsje sneller gaat. Niet gaan stuiteren. Je moet omhoog. Je gaat met je vooral naar voren. Goed zo. Ah, ze struikelt, dat geeft niet. Hutsa. Hutsa, rondje.
Kom maar. Ik longeer altijd van achteruit en dus niet voor haar geheel. Het is voor mij best lastig zo. Goed zo. Keurig. Nou, niet verkeerd, Rick. Probeer je knie iets meer te buigen en dan echt vanuit je bovenbeen omhoog te komen. Juist. Benen recht naar beneden. Alleen je onderbenen gaan recht naar beneden. Je buigt je knie. En probeer even je beugel onder de bal van je voet te houden. Die zit nu onder je hak, zo ongeveer. Durf je ook in galop? Hè? Oké. Okay. Dan mag je rustig door gaan zitten. Ja? Kom maar, galop. En dan beide benen even doordrukken. Galop. Hutsa, braaf. Galop. Nee, niet licht rijden. Niet licht rijden, Rick. Niet licht rijden. Galop. Braaf. Goed zo. Galop. Braaf, Rona. Braaf. Goed naar achter blijven zitten. Je gaat nu heel erg naar voren zitten. Probeer je evenwicht te bewaren door naar achter te leunen. Een beetje naar achter. Benen lang. Hoofd rechtop. Kijk voor je. Juist. Perfect. Rug recht. Kijk voor je, kijk voor je, kijk voor je. Nou, je zou niet zeggen dat je nog nooit gereden hebt. Ziet er echt niet verkeerd uit. En nu gaan we terug naar draf. Oh, goed zo. En terug naar stap. Oh, goed zo. Nou, dat ging toch helemaal niet verkeerd? Nee. Vond je het moeilijk? Ja. Ja, als het goed is, hebben jullie de afgelopen week kunnen zien dat Rick zijn eerste stappen in het paardrijden gemaakt heeft. Nu is hij aan het uitstappen. En ja, het ging in ieder geval heel goed. Die serie kun je zien door op het i'tje te drukken. Ik ben kapot. Ja, paardrijden is alleen maar zitten. Is het ook, maar dit was geen paardrijden. Dit was, weet ik veel, hardlopen of zo. Dit was echt, ik vond het gaaf. Het heel gaaf, maar heel, heel lastig. Het is heel veel denkwerk. En ik wist echt helemaal niet wat ik moest doen. Maar het was leuk. Het was echt wel leuk. Dus wees niet bang om een paard te stappen zelfs. Ik heb het gedaan. Zo. Nu, en nu nog. En dan even afsluiten. Oh. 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 Nou, dit was Rick de Paard. Als je dit nou een leuke serie vond en meer ervan wilt zien, laat vooral een duimpje achter omhoog en waarom je het wilt zien. Ik lees ze allemaal, echt alle reacties. Zoveel je er neerzet, ik lees ze allemaal. Dus laat ze weten hoe je het vond. Vergeet niet te abonneren, vergeet geen... Ho. Vergeet geen duimpje achter, laat omhoog. En ik zie je de volgende keer weer. Doei!